Om mijn kledinglijn Mary Marion te ontwikkelen, haal ik inspiratie uit mijn eigen identiteit. Ontwerpen is niet alleen mijn hobby, maar ook mijn passie. Eén waar mijn levenswijze op gebaseerd is. Creatief zijn, ontwerpen, uit het niets iets creëren. Ik hou van muziek, lezen en me lekker terugtrekken in het bos om tot rust te komen. Daarom heb ik gekozen voor het eiland Kimboto aan de Suriname rivier om deze afleveringen van Healthy Creations op te nemen. Ik ben Meredith Yuria, fashion designer van de Mary Marion Lijn en host van Healthy Creations. Welkom bij een nieuwe aflevering van Healthy Creations with Meredith. Vandaag ga ik een heerlijke ontbijt maken. En dat bestaat uit een chai pudding, een chia pudding en een heerlijke smoothie. De ingrediëntenlijst: chiazaad, amandelmelk, kokosmelk, kaneel, agave, pecannoten, walnoten, cashewnoten, blueberry, cacaonips, bakoven. Voor de smoothie: dragonfruit, papaya, watermeloen, kokosmelk. We gaan van start met de chia pudding. Voor die chia pudding zet ik eerst wat cinnamon. Vind ik heel erg lekker. Cinnamon. Kaneel. Kaneel wordt gebruikt als smaakmaker in zoete gerechten, maar ook in thee en koffie. In India wordt kaneel in vlees- en groentegerechten gebruikt in het currymengsel. Kaneel wordt ingezet bij darmkrampen, een opgeblazen gevoel, eetlustverlies en diarree. Hier zet ik dan de almondmilk. Amandelmelk. Amandelmelk is lactose- en cholesterolvrij, compleet plantaardig en heeft relatief weinig calorieën. Amandelmelk reguleert de bloedsuikerspiegel en is goed te gebruiken bij lactose-intolerantie. Amandelmelk kan gebruikt worden in elk recept waarin melk voorkomt. Ik wijs jullie nu hoe ik die chia pudding maak, maar het is goed om het een nachtje van tevoren te maken. Zodat die echt een pudding wordt. Ik moet ook nog wat agave bij doen. Die agave vind ik lekker omdat het een milde zoete smaak geeft en dat maakt het gewoon een heerlijke pudding. Het is een heel simpel recept, dus je kan het gewoon anytime maken. Dit is de chia pudding. Nu gaan we die heerlijke saus maken van blueberries. Ik zet blueberries, agave en daarna gewoon een beetje mashen en laten koken op vuur en dan zijn we basically klaar. Voordat we die lekkere blueberry saus gaan maken, gaan we eerst wat banaantjes snijden voor de topping. Heel fijne slijtjes en die komen dan op die chia pudding. En dan kunnen we van start met onze saus. Nu gaan we de blueberry saus maken. Ik zet mijn pannetje op een laag vuurtje. En ik zet de blueberries erbij. Een beetje water. Een
En wat agave. En nu gaan we de blueberries mashen. Nadat je die blueberries hebt gemashed, kan je gewoon even lekker proeven of hij genoeg zoet heeft. De mijne kan nog wat meer agave. Even een beetje roeren. En dan kan hij lekker doorkoken totdat hij een beetje jelly is. Dus dan gaan we dat doen. En daarna maken we het vuur uit. Laten we het afkoelen. En dan gaan we het serveren. Maar nu gaan we dan, in de tussentijd, gaan we dan die smoothie maken. Nu gaan we onze heerlijke breakfast smoothie maken. Ik ga daarvoor een halve dragonfruit gebruiken. Dragonfruit, papaya. Van die papaya gaan we niet alle zaadjes weghalen, want dat is ook gewoon heel lekker en gezond in je smoothie. Hier heb ik 4 bakovers. Het zijn appelbakovers. Die zijn heel erg lekker en zoet. Ik ga ook nog wat gember in doen voor een frisse smaak. En wat watermeloen. Voor die smoothie gebruiken we een kwart. En ik haal die pitjes niet weg, omdat die ook zoveel vitamines in hebben. En why not use them? We zetten wat water bij. En dan zijn we ready. Smoothie is klaar. Terwijl dit aan het blenderen was, heb ik even opgeruimd. En nu zijn we ready om de smoothie in te schenken. Maar daarvoor ga ik nog een stukje watermeloen snijden voor de garnish. Een stukje watermeloen en papaya. Oké, gaan we lekker inschenken. Komt je watermeloen erbij en een stukje papaya.
stukjes papaya en dan als topping nog een lekkere basilicum. En dan is onze smoothie klaar. We zijn terug en nu gaan we onze de chai pudding in elkaar zetten. Maar voordat ik dat doe, ga ik wat nootjes fijn snijden. Dit zijn pecan nootjes. Dit doe ik voor de topping. Dit zijn walnoten. En wat cashewnoten. Oké, dan kunnen we beginnen met de chai. Oh, zo ziet die pudding eruit na een nachtje in de ijskast. En dit is de heerlijke saus. Chiazaad. Chia is een kruidachtige plant oorspronkelijk uit Mexico. Chia is afgeleid van het woord chian, wat kracht betekent. Chiazaad kan je gezondheid verbeteren. Het helpt bij afvallen, verbetert de stoelgang, verlaagt kans op diabetes en hart- en vaatziekten en is goed voor sporters. We zetten als eerste een laag chia pudding. En daarna die blueberry saus. Daarna weer een laagje pudding. En dan is hij mooi layered. En daarna nog een beetje van de blueberry saus. Pretty. En nu gaan we die nootjes opdoen en banaantjes. En als laatst zetten wij wat coconuts erbij. Zo, dit is het eindresultaat. We hebben een heerlijke chia pudding gemaakt en een overheerlijke smoothie. Een overheerlijke special edition Kimboto smoothie. Ik hoop dat jullie hebben genoten van deze aflevering en van deze breakfast edition. En ik hoop dat jullie het ook thuis proberen. Ik ben Meredith Yuruya en tot de volgende keer. Peace.